Goedemiddag allemaal, welkom bij een nieuwe weekendvlog. Het is vandaag zaterdag. Ik heb de weekvlog eerder afgesloten en dat komt omdat ik zei dat ik een ochtend- en avondroutine zou opnemen. Dat is helaas niet gebeurd. Ik heb de afgelopen 2 dagen even in de dip gezeten. Ik ben de laatste tijd ook weer heel erg moe. En dan heb ik gisteren een artikeltje op Facebook gelezen dat het eventueel komt door mijn pil. Het schijnt dat er een pil, een soort plaatsvervanger schijnt te zijn. En dat veroorzaakt vermoeidheid, duizeligheid, misselijk volgens mij ook en meerdere dingen. Nou weet ik natuurlijk niet of het waar is. Ik ga me eigenlijk niet te veel daarvan aantrekken. Maar als dat zo mag zijn, dan wil ik daar wel verandering in gaan brengen. Want dat betekent dus dat die vermoeidheid nog lang niet weg is. Dus daar ben ik gisteren achter gekomen. Dus ja, even kijken hoe we dat aan gaan pakken dan. Verder is mijn kamer lekker opgeruimd. Ik heb mijn bed alleen open laten liggen. Want het is zo warm en ik denk, dan kan het een beetje luchten. Ik ga nu even schoenen aandoen en mijn bril opdoen. En dan ga ik even met mijn opa en oma mee naar Van den Berg in Vierpolder. Dus ze hebben namelijk een nieuwe plant nodig ofzo. En ik ga vandaag niet filmen op mijn camera, maar op mijn mobiel. Want ja, mijn camera is gewoon bijna leeg en ik kan mijn opladenkabel nergens vinden. Dus de intro is op mijn kabel, of op kabel, op mijn camera. En verder ga ik lekker door op mijn mobiel vandaag. Dus sorry voor de kwaliteit als het wat minder is, maar... Maar niet voor lang. Ik ga namelijk nu naar mijn opa en oma toe. En ik ga daar lekker vanavond eten. Ik neem wel mijn laptop mee. Die heb ik in deze tas zitten. Want ik heb nog een paar dingetjes te regelen. Goed, ik heb inmiddels lekker bij mijn opa en oma gegeten. En ik ben weer thuis. En we zijn beneden lekker met z'n drietjes. Mijn vader, mijn moeder en ik zijn lekker met z'n drieën beneden. Constant at Sea aan het kijken. En... het wordt nu al wat later, dus ik ga me eigenlijk lekker omkleden en lekker die strakke kleding uit. Dus in 1, 2, 3 ben ik omgekleed. En ik ben omgekleed. Het is tijd om te gaan slapen. Het is 1:15. En ik ben heel erg moe, dus ik ga lekker slapen. Tot morgen. Goedemorgen allemaal, het is zondag vandaag en ik ben wakker as usual, aangekleed en al. Het is een beetje gek weer, want het wordt niet bloedheet buiten, maar ze zien het er wel uit. Dus ik heb lekker deze sneakers aan, een zwarte halve legging, dit topje en that's it. Gewoon lekker heel simpel. We gaan zo even weg. Ik ga zo even naar Hellevoet en dan ga ik samen met mijn vader en moeder kijken waar ik maandag moet wezen en waar mijn stageplek zich nou eigenlijk precies bevindt. Ja, ik ben gewoon heel benieuwd daarvoor. En ik denk, ja, voordat we morgen 1:30 van tevoren voor tijd weggaan en ik kan het niet vinden en we komen daar te laat, kunnen we beter zien hoe of wat. En mijn moeder moet als school is nog ook nog een hele voet wezen of zo. Dus we gaan lekker een dagje weg weer. Dus ja, ik zou zeggen, ik heb mijn tasje al gepakt. Let's go! En ik ben weer thuis. Ik ben vanmorgen natuurlijk even lekker weg geweest. En nu ben ik dus weer lekker thuis. Ik ben nu ondertussen wat video's aan het editen. Of tenminste, ik ben net klaar met editen. Ik ben nu alles aan het uploaden. Ik moet nog 1/2 uurtje wachten. En dan is het als het goed is allemaal geregeld en klaar. En ik heb dat nog een paar dingen op moeten zoeken. En ik ga vanavond bij mijn opa en oma barbecue. Ze hebben me uitgenodigd. Ik heb super veel zin in. Ik denk dat we heel erg lekker gaan eten. Ik weet het bijna wel zeker dat we heel erg lekker gaan eten. En verder was het gewoon best wel een... ja, het is drukker zondag, maar ook weer niet. Dus heel, ja, het is heel dubbel, maar het is wel serieus hartstikke leuk. Het is nu 3 uur precies, echt serieus precies. Ik heb nog 1/2 uurtje nodig, dus laten we zeggen rond 4:45 of zo ga ik naar mijn opa en oma toe. En dan ga ik lekker eten vanavond, lekker barbecuen. Het is serieus gek weer buiten, maar wel warm weer buiten.